De podcast waar we gewoon praten met mensen achter Jokes. De vereniging heeft zo'n 250 ongeveer werkende leden en die gewoon allemaal op hun eigen wijze en bijdrage leveren aan de Venlose vastelovend. En met die lui gaan we in gesprek. Vandaag met Jacqueline Dirks, 58 jaar, secretaris van de Prinsenkapel van Jokes. En zo doende al zo'n 7 jaar betrokken bij de vereniging. Dag Jacqueline. Goedemorgen. Goeiedag. Oh. Heb ze altijd vastelovend in de kop? Ja, eerlijk. Staat er alles stil? Zelden staat het stil. Eigenlijk al van jongs af aan. Wie vastelovend voor mij nog carnaval waren, want ik ben geboren in Maastricht. In Maastricht, zo. En dan heb ik de eerste 15 jaar carnaval dus gevierd. Maar wat gevierd? Ja, mijn ouders die slijpten mij wel mee naar de optocht en om die sfeer te proeven. En op school. En ja, goed, de crisis toch wel mee allemaal. En wij luisterden altijd naar de ROZ, dat is de voorganger van L1. Ja. En ja, in de vastelovenstijd, dan stond dat gewoon altijd aan het begin van de avond. En wat hoorden wij dan? De Venlose vastelovensliedjes. En die waren 100 keer mooier dan de Maastrichtse carnavalsliedjes. Want die stelden eigenlijk in vergelijking niks voor. Dus ik was eigenlijk, voordat ik nog in Venlo kwam wonen, op mijn 15e, waar ik eigenlijk al helemaal weg van die Venlose vastelovensliedjes. Fantastisch. Vertel eens wat over zichzelf, wat die dagelijks leven. Ik doe vooral vrijwilligerswerk. Daar steek ik vrij veel tijd in. En bij Hospice Maria Weide ben ik coördinator van de gastdames en heren en secretaris van het bestuur. Dus daar steek ik heel veel tijd in, met heel veel liefde. En dat is een complete andere kant van het leven. Ga je dat goed samen, zeg maar, vastelovend en de laatste fase van het leven van veel mensen? Ja, ik denk juist, want dat zien alle twee voor mij de mensen dingen die bij het leven onlosmakelijk bij het leven horen. En het leven is niet altijd alleen feest. En we proberen de mensen in het hospice eigenlijk leven aan de dag toe te voegen in plaats van dat het einde zozeer in de picture staat. Dus dat is eigenlijk een hele mooie. We willen ook nog heel veel gelachen door en heel veel gekeken naar wat hebben mensen nodig. Ja, dat kan van alles zien. En ze zien dat ook nog op zoek naar de relativering van zaken en de luchtigheid van zaken. Ja. Nou, hospice komen we daar vanzelfsprekend nog even op terug. Maar de verloofd, getrouwd, kinder, wonend in het stadje. Wonend op de Starbergweg. En getrouwd met een echte Venlose jong. Al 33 jaar, 3 keer 11. En, ook Jokerslid, als ik het goed heb. Hartstikke Jokerslid. Van welke commissie is Hans? Van PNP. Pers- en propaganda. Ik denk pers en propaganda. En ik denk dat dat al 24 jaar al wel aanraakt, zo'n beetje. En zo lang loop ik eigenlijk ook al wel aan het handje mee, zo gezag. En hebben we eigenlijk niet veel gemist in die dingen. Ja. En een dochter en een zoondochter van 30 en een zoon van 29. Die hebben toevallig gisteren verhuisd. Dus we zien we met z'n tweeën op de Starberg. Nee, de dochter woont in het stadje. Oké. In Utrecht. Dat wie doet het woont stadje. in het stadje. Maar ik kan wel vastelovend vieren. En onze zoon die woont vlakbij op de Karel van Egmondstroot. Dus dat is lekker in de buurt. En wat is die relatie met Jokes? Wat is, wil ik het zo zeggen? Dit is lid. Wat is die functie? Oh, ik ben secretaris van de Prinsenkapel. Prinsenkapel. Dus alles wat er omheen organisatorisch te regelen is, dat komt voor een groot deel mijn bordje. Verder, ik ben, als het een musicaliteit gaat, wel qua zang. Ik heb noten lezen en een beetje zingen. Maar een instrument spelen. Ja, speel je een instrument? De bekkens. Oké. Want dat, als een ritmisch best kent ze dat. Voor de rest speel ik een instrument alleen blokfluit, maar dat zul ik alweer moeten oefenen, want dat is maar die hebben ze toch niet nu. Ik vroeg me af of dat een wezenlijk instrument is van de Prinsenkapel. Nou, de vroegere kapelmeester die zei altijd, alles wat brandt, dat kan ik niet gebruiken. Dus, dus geen blokfluit. Wilt er met de vastelovend gaan de fake maken, misschien wel alle zalen in de hand zetten. Misschien met Sint-Merten, maar... Wat is de Prinsenkapel eigenlijk?
De Prinsenkapel begeleidt eigenlijk, de functie van de Prinsenkapel is het begeleiden van het dreespan van het jaar. Okay. En dus we gaan zoveel samen met de Prinsengarde en op een aantal momenten begeleiden we ze. Dan brengen we ze binnen met muziek. En dat is gewoon heel erg, dat is gezellig en leuk om te doen. Maar daar kun je ook echt wat binnen. Als je ergens komt, dan ik heb zeg maar een gans gevolg met eigen muziek. En even praktisch, hoeveel lui zitten in de Prinsenkapel ongeveer? Nou, we hebben 12 vaste leden nu op het moment. En de rest, vorig jaar waren we al hoors met 26 man denk ik in totaal. Maar de rest dus is inval, even aanvullend. Ja. We kunnen gelukkig goed een grote viever vissen. Maar we zullen natuurlijk wel hier naartoe willen om een vaste club te hebben. Die kan ze altijd aanvullen, maar dan het vult wat bestendiger, zeg maar. En dan stabieler. In tenue, uniform, ja, zeker. Op. Heel chic. Als het racepan komt, dan huur ze al 2 struitjes weer en de staat aankomen door de Prinsenkapel. Wie is dat? Wanneer is dat opgericht, weet je dat? Dat is niet altijd geweest, nee. De Prinsenkapel. Als ik het goed heb, moet ik even 2021. 2001 bedoel ik. 2001 volgens mij, hè? 2001. En hoe heet Wiel Hermans toen? Oh, dat weet ik niet eens. Dat heb ik nog niet zo goed opgeslagen, dat stukje. Maar ze zijn heel actief geweest en die deden er ook nog veel meer bij. En nu is het eigenlijk wat meer beperkt tot en prima. Want tot die 2 weken in aanloop naar vastelovend. Want dat is ook niet spannend dat je actief ziet? Of dan zien we echt 2 weken aan een stuk zo'n beetje actief. Met de vastelovensdag zelf niet. Want dan, dat kunnen we goed uit. Want heel veel muzikanten zitten nog bij andere gezelschappen. Ah, oké. En dan is het wel fijn dat dat ook gewoon door kan gaan. En dit kan ze er makkelijk bij doen. Maar wie moet dat praktisch zijn? Die komen bij een bepaalde locatie bij elkaar, die truiten 3 liedjes dan gewoon weer? Of wie? Want die zien natuurlijk niet de ganse tijd op paard. Soms wel, hè. Kijk, maar er zien ook avonden dat we maar 1 of 2 keer achter de présence hoeven te geven. En dan ben ze met een uurtje weer toe, is bewezen van spreken. Ken ook lekker. Ja, lekker. Dus toch wel even leuk. En er zijn momenten dat ze even nog eens blijven hangen en een pilsje drinken. Ja. Maar die kan ze ook zeggen van nou, ik heb vanavond nog wat. Dus dat is ook eigenlijk prima te combineren. Maar in de weekenden, dan is er toch wel wat meer. En dan is er wel eens een dag, een halve dag op pad. De weekenden zo net verder vast over. Ja, dus vanavond uitkomen van het nieuwe dreespan. Ja. Dus daar is nog een half al beginnen we. Ja, matinee of de receptie neem ik aan. Weer een voor receptie nog. Voorgesteld aan het dreespan. Inspectie en heel officieel allemaal. Het ganse gezelschap overigens. Werd dus de kapel geïnspecteerd door het nieuwe dreespan, zeg ik dat goed, om te kijken of ze er goed op stond? Ja. Of het de dreespan behaag, of ze voorop hebben gegaan, zeg ik dat goed? Inderdaad, ja. En dan kregen ze en de medaille. En dan, en zo is er dan iedere dag wel, we volgen ze dan bij een aantal bezoeken naar andere vastelovensgezelschappen. Hoeveel bezoeken ongeveer? Wat is dat in? Wat zijn de dus ook met de vastelovensdag zelf nog? Nee, want dan is het ook voor het dreespankloor, hè? Ja, dan wordt er gevierd. Dan is het er al gevierd. Dus dan pak een beetje zien, dus 2 weken voor de vastelovens actief. Ja. Hoeveel ongeveer? Ja, eigenlijk hoor ze elke dag. Ik denk de 2e week, zien het misschien maar 3 dagen, 's avonds. En dan de vrijdag, de scholendag, noemen ze dat. Hè. We bezoeken niet zoveel scholen meer. Maar tenminste de kapel niet. Maar dan bezoeken ze bedrijven. En overal wordt ze wel een beetje in de watten gelachen. Hè. Ik kreeg een hapje en een drankje. En het is gewoon ontzettend leuk om een dag samen mee te maken met het dreespan. En wat er allemaal voorbij komt. En dan heb je een achter het dreespan aan? Of? Ja, met een bus soms, als we meerdere bezoeken hebben. En dus we moeten altijd zorgen dat we op tijd weer in de bus zitten en voor het dreespan. Ja, je moet los en dat dreespan aankomt, dan winken die en dan moet je gaan truiten. Exact, ja, zo is het. Hoeveel liedjes heb je? Nou, op dit moment hebben we een repertoire van een pak een beetje 10 liedjes, maar we willen natuurlijk wel wat aanvulling bij. Maar we moeten, omdat we net eigenlijk weer gestart zien, we even een compact programmaatje hebben dat heel veel mensen makkelijk kunnen spelen. Ja.
Dan moet ik zeggen, die invallers die erbij gehaald werden door dirigent Bas van Gestel, want hij had een huge fever met, ik ken zoveel muzikanten en het zijn allemaal goede muzikanten. Is dat nu de nieuwe voorganger van de Principal Bas van Gestel? Ja. En de muziek die ze kregen, de noten, zeg maar, nou, die spelen ze gewoon direct. Dat mensen zien die wat ervaring hebben. Ja. En de dirigent Bas, die zorgt er dan voor. Ja. Die zei altijd, we kunnen ze een liedje spelen, maar die kunnen ze ook mooi spelen. Ja. En dat verschil wil je wel maken. Dan moet ik meteen aan een paar hele gezellige joekskapellen denken, die het vooral spelen natuurlijk. Ja, maar dat had een oplossing kunnen zien, maar dat verschil willen we wel maken. Dat is wel echt kwalitatief goed gebeurd. Ja, en dat we er ook staan. En nee, is maar vastelovend, hè? Of... Nee, dat klopt. Maar dat kan ze van alles zeggen. Hè? Ik bedoel, kijk, die protocollen die er zien er ook niet voor niks. De kinderen ook een stukje onderscheid maken en toch lol hebben. Op het moment dat we er moeten staan we er ook goed. En dan gaan we ook niet freewheelen. Op het moment dat we vrij zien, dan kunnen we terug wat we willen. En, is dat de sociale context ook belangrijk bij de stijl? Ja, dat denk ik bij iedere muziek. Dat als die sfeer goed is, onderling, dan merk je gewoon heel veel samenhangen. Dat waren er vorig jaar al gelijk, met heel veel nieuwe. Dat het onderling, leuk verhaal eigenlijk. En dan zag je net, we zien weer heropgericht, of weer opnieuw begos. Help ons mee, wat is er geweest dan? Nou, de Prinskapel heeft jarenlang is opgericht, mede door Sef Gubbels. Veel mensen heel bekend. En, bekendere Venlose muzikanten. Ja, hele goede muzikant en orkestleider. En op een gegeven moment zien ze gestopt. Door de leeftijd, kan door van alles zien. Hebben dat ook heel lang goed gedaan. De rek kan er een keer uitzien. Ja. En toen zijn we bezig gegaan met het herformeren, nieuwe muzikanten zoeken. Ja, en toen kwam corona. Ja. COVID heeft daarin wel een stagnatie teweeggebracht. En de verbinding, die raakt los, zeg maar. En dan moest ze extra hard werken om toch weer mensen te vinden. En, toen een beetje op keeper gestaan. Het waren ook een beetje, de sfeer was een beetje verouderd qua sfeer. Ja. En dat gevoel heerste ook wel een beetje onder de bevolking, maar ook binnen Jokers denk ik ook. En het was ook wel zaak om daar weer niet elan aan te geven, maar jeugdiger ook. Dus dat heeft even geduurd. En dat is weer gelukkig? Gelukkig, okay. Ja. En dus nu heb je wat met een hele leuke eerste driespan. Ja, fantastisch. Dat is echt ongelooflijk. Dat was wel een leuke verrassing voor ons, Ja goed, ieder driespan is het in ieder geval. Het is allemaal leuk, ja. Zeker. En ook natuurlijk zie je weer de vol als zo'n mooie Prinskapel voorop gaat. Hebben nog mensen nu aan? Nou ja, we hebben natuurlijk muzikanten die meedoen, maar we zullen het wel gewoon heel fijn vinden als er ook meer mensen ook jokerslid waren. Ook gewoon omdat ze dan lid van de familie best, hè? En dat voelt toch net even anders. De kind meedoen, de tels mij, die was gezien en gehuurd en in ons geval letterlijk. Dat is gewoon wie het eigenlijk moet zien. En jokers is een familie. Het voelt voor mij heel erg als een familie. Er zijn zoveel leuke mensen en joeksige mensen. En wie leuk is het om met zoiets joeksigs plezier te brengen in de zaal te zien. Ja. Over dicht gesproken, dat is wat jij meegenomen. Help ons even mee. Ik zie hem te beginnen een liedjesbukje van de liedjes over het vanzelfsprekend 2021. Waarom dat jaar, Jacqueline? Ja, dat is niet zomaar dat ik dat bukje heb uitgezocht. Want in het jaar 2021, ik doe al jarenlang met diverse bevriende zangers, zangeressen, een groei naar deelname aan Open Jokers. En dat is een keer gelukt met ons liedje Mine Knari. Mine Knari. Ja. Jacqueline, Mali Handraats, Erik Erfraat en Gerard Vonk. Ja. En toen stond ze op de liedjes over. Ja. Wie ruik was dat? Dat was echt super ruik, ja. Dat was euforisch. Had ze net de COVID-tijd gehad en die kost geen kant doet en Mocht toen alles weer op de liedjes? Net. Volgens mij moest om 12 uur de zaal leeg. Ja. Dus, maar tot 12 uur is het nog leuk feest vieren. Ja,
Nou ja, allerlei eisen. Dan moest gevaccineerd zien en weet ik wat allemaal. Ja, dat hadden wat vuur neer toen. Ja, ja. Maar goed, het kost weer. En dat was het belangrijkste van al. En toen zouden we er ook nog gelijk bij. Nou, echt. Je kan zich niet voorstellen. Wie we door waren naar de vuurselectie. Toen zijn wij niet gestopt om 12 voor. Ja. Dat we die late Urkes maar in nog eigen gedachten hadden. Ja, ja. Want wie lang zingt ze al? Toch ook wel wat Jurkes? Nou, ik zing al eigenlijk vanaf, ik denk wel 20 jaar, maar niet, ook bij Joekskoor, de Varsloofse Kurken ook. Want Varsloofse muziek vind ik vind heel veel muziek leuk, maar dit vind ik toch eigenlijk het allerleukste. En van ook mijn streek vroeger, de Venlose liedjes in het bijzonder. Ja, die oude liedjes, die kost ik er een hoop van. En, maar ja, dan kan ze zelf ook nieuwe liedjes mee maken. Ik heb ook wel eens wat geschreven, een paar... een lyrics zijn die doorgekomen, een paar zelfs. Maar goed, dat zingen, dat doe ik al heel lang. En dat vind ik gewoon heel erg leuk. Dat zijn los van de Prinsenkapel, die eigen... Zo ben ik bij de Prinsenkapel toevallig wel gekomen. Okay. Omdat Sef Gubbels vroeg of ik af en toe... Die deed ook wel eens bij een pronkzitting of bij een zitting... van verenigingen speelden ze. En hadden ze ook wel zang bij. Dus heeft me eens een keer gevraagd, wil ze niet komen zingen? Want onze zangeres die stopt. Nou ja, dus dat heb ik gedaan. En, maar dat klikte wel heel goed. Dus toen zei ze van, goh, er viel niet zoveel te zingen. Dus ik zeg, ja, die kan me eigenlijk ook wel bellen als ik een keer moet komen zingen. Precies. Maar toen zei ze, ja, nee, dat is toch wel gezellig. En dan bezoek ik nog een secretaris. En zo ben ik er eigenlijk... en speel ze een instrument. Ik zeg, ja, triangel. Ja. Dus daar kosten ze niks mee doen. Dus met Bekkers was dan ook een plan. Dus vandoor... ja. Wat een kanarie dan ordentelijk deed. En ordentelijk met zingen dan met de kanarie toch in de finale gekomen. Ja. Fantastisch. We hebben een hele joeksige plek trouwens behoord. 11. Oei. Nou ja. Maar het leek me geweldig in die finale de Mugen stonden. Dat was geweldig. Ja. Alles is meemaken. En wat me nog meer, ik zie een liedjesboek. Ja, het beroemde gele liedjesboek van Jokes uitgebracht. Ik denk een jaar of 15 geleden of zo. Hè? Wat voor rol zit hij achter? Nou ja, er zijn een aantal liedjes die ik leuk vind, maar wat vind ik zo sterk van de Venlose Vastelovens liedjes is de teksten. Ik ben echt, goeie muziek is natuurlijk nodig, maar wat het echt sterk maakt, zijn de teksten. En zeker de Boermansteksten, daar ben ik gewoon helemaal weg van. Ja. Die lopen goed, daar zit geen gevoeteld woordje in. Daar zit humor in, daar zit dubbele betekenis in. De tekst is de kracht van het liedje? Voor mij wel. Ja. Voor mij wel. Even bladeren door het boek. Geeft het alweer 21 jaar geleden, dus geen 15. En ik zie dat dan, er is een heftig lazer in de locht, dat was 2002, de liedje van 2002, moest eens kijken, dus dat is alweer dik 21 jaar geleden. Dat liedje was trouwens uitgezocht, is nog niet de titel zeggen. Is dat de Kanarie? Nee. Nee. Daar kom ik er direct op terug, want ik heb nog meer gereden. Een joeksige bril. Ja. Leg hem eens uit. Ja, dat is een mini-verhulken eigenlijk. Wij vonden het altijd heel leuk om te verkleien. Ik heb trouwens een vriendin, we gaan altijd met z'n drieën Vastelovend vieren. Kijk. Hans van mijn echtgenoot en een vriendin van mij, Monique. Dat is al, we zien al vanaf dat ik in Venlo woon bevriend en we vieren altijd samen. Alles over. Ga je alle dag? Alle dag. En of 2 weken of weer, maar we... Je pakt echt alles wat je kunt pakken. Alles, liedjes over de pronkzetting, de best overal. Ja. Fantastisch. Ja. En dat brilke, dan op een gegeven moment is het verkleiden is voorbij. Hè? Dan is het boerenbroelof, wat ik overigens ook geweldig vind. En dan toch dat klein beetje joeks. Ja, ze dat fuckskid. Best wel van de brillen, geloof ik, hè? Ja, ik weet wel van brillen. En dan is het toch nog serieus zwart met een bondje. Ja. Toch een beetje gek brilke nog erbij. Ja. Maar tegenwoordig heb ik niet meer zo dik op, want dan zie ik toch een stuk met mijn eigen. En een peace-teken, een blauwe vredesteken is het, hè? Ja, nou, dat is aan te geven. Jaren geleden gingen we verkleid met een thema. Hè? Dan was er eens een keer kikker of... onbetrouwbare indiaan. Of een indiaan of zo. Of inderdaad flower power waren we in de groep. En dat heb ik nog altijd...
dat wordt nog wel eens geleend, want een beetje Ja. flauwe power Ja. is nog een leuke oetmonstering tegenwoordig. Ja. Je piepen en ja. Ja, en wat ze nou zien, ze veel minder verkleed weer een thema, maar meer een Venetiaanser, zeg maar. Mooie jassen, mooie hutjes. Het is wel, ik heb wel het idee dat ik wel mooier is dan pak een B30 of misschien wel 40 jaar geleden. Chiquer, ja, Chiquer. het is veel chiquer. Maar ook dat het toen wat sumierder was, weet ik niet. Als ze nou met de Vastelovensdag door de stad loopt, dan is iedereen echt prachtig gesminkt. dat is Roze echt, erin. ja. En prachtig aangekleed. Vindt ze dat ook? Ja, dat vind ik ook. Want die best wel van kleur en van... Ja. van chic. Nee, dus dat doe ik zelf ook. Maar ik bedoel, als ik door mijn beuk ga, door mijn fotoalbums, dan zie ik inderdaad toch wel dat het vroeger meer aan een thema hing. En, Ja. en er wel eens over gesproken werd, waar mensen boeten van, hoe mijn pekske is klommen. En dan is dat een thema, en een vliegenier of ik weet niet wat. Ja. Maar ja, dat pekske is veranderd, het thema van het pekske. Nou, zus ik gelijk bij Nederland van ook. Ja. Die is nog knien of giraf Of pater of zo. paard. Hutjes, ik heb hier een Jokers hutje blauw. Ja, min of meer Rood. Jokershutje. Dat hutje, ik kom met mijn vriendin Monique dus ook voor. En de trailer van het Noordzee. Kijk. Ja, want we komen... Hoogheid Lex Ja, 2017. Hoogheid Lex. Met dit hutje. En we zien door heel veel mensen, ik had het zelf nog gar niet gezien, dat we er een voor kwamen. Maar door heel veel mensen, familie en vrienden van, goh, ik steeds in de film, hè. Oh ja, maar dat wisten dus gar niet. Nou, ik wist wel dat er op diverse momenten gefilmd is Ja. geworden, maar ja, dat moesten we maar afwachten of ze Ja. erin komt. Vindt ze dat tof? Nou ja, het was leuk. Wel leuk, ja, het was leuk. En ja. En nog een hutje, En dat kanarie. dat hutje, en dat de kanarie op mijn hutje zit, ja. Maar dat hutje heb ik ooit dus zelf gemaakt. Dat is echt misschien al, ik denk zeker al minstens 24 jaar geleden. En het komt nog steeds eigenlijk als ieder jaar uit de kas. Omdat het ja, eigenlijk eeuwigheidswaarde heeft gekregen. En ja, mensen, de luisteraars zullen wel denken, wat gebeurt er nou? Maar Mijn rammeleer. Een rammeleer. Van dus- L1, 11, 11. Ja, dat vind ik, als ik dat denk, moet ik altijd lachen. Ik weet niet of ze nog de nieuwslezer kent, Twan Peters. Ja, van Ja. een Venlo die later naar RTL is gegaan. Nog Ja, steeds precies. bij RTL trouwens. Precies, Ja. dat. Hij had eens een keer bij een interview verteld over wat hij deed als niet-Limburger, als niet-Zuiderling, van het verslaggever van Vastelovend. Hij zegt, ik ken er helemaal niks mee. Ja, ik heb niet veel Dus, maar het enige wat ik maar hoefde te doen, was van, ik hield de microfoon bij Emus en ik zei, Anne. Ja. En dan ga je de dank En voor dan 11. kreeg ze alles te horen wat ze maar weten wil. Nou, die L1 rammeleers in de vorm van een microfoon, die delen ze dus uit, of hebben ze uitgedeeld. En het is gewoon zo, hè. Doe dat dus, neem hem mee en vraag Anne. En mensen beginnen te praten. En Jacqueline, is dat voor ik ook vastelovend? De flauwekul? Ook, Scherle Basel, hè. Ja. Dus als niet van een smeetje heb ik wel geleerd om vastelovend te vieren in plaats van carnaval. Buurt er over die dagelijks leven terugkomen, buurt er bijvoorbeeld in het hospice ook nog vastelovend gevierd? Nou, bij ieder feestje wat het jaar in zich heeft, wordt aandacht aan besteed. Of dan nou Sinterklaas is, of kerst, of Pasen, of vastelovend. Neem het maar. Ja, er wordt aandacht aan besteed. Er wordt een beetje een feeststemming gebracht op een niet te overdadige manier. Want ja, niet iedereen vindt het al wat mee. Ja, zeker. Maar aan ieder jaar breng ik het Dreespan van Jokers ook een bezoek aan Hospice Maria Weide. Is dat ook de band met Jokers? Ja, Maria, de hospice ligt natuurlijk midden in de stad. Dus de vastelovend is er 2 weken lang rans rondom me meer. Nou ja, we zien er voor de Venloze, of de groot Venloze mensen. Hè? Ja. En we liggen in de binnenstad, we doen ook met de Venloze mensen en met de ondernemers. Dat is allemaal samen. Hè? En dan brengt het Dreespan dus een bezoek aan het hospice? We brengen een bezoek en dan vertellen we wat. En als de gasten, de zieken noemen we de gasten. En als die dat leuk vinden, dan zien ze erbij. Ja. Of ze kunnen een bezoek als ze willen krijgen van het Dreespan. Mooi. Ja. Wordt dat gewaardeerd? Ja, zie je. Dat lijkt me heel bijzonder. Als ze door, hebben ons meegemaakt dat immers ze weer altijd in kennis gesteld. Van dan en dan met Dreespan. En als je wilt, dan
Nou, dan kunt ze een bezoek of gewoon onder in de hoeskamer zien met z'n allen gezellig. Maar we hebben wel eens iemand gehad en zei van nou, voor mij hoeft dat niet. Ik had er niks mee. Ja. En toen kwam het Dreespan, dat was van vorig jaar. En hij vond het geweldig. Hij kreeg de hoesorde. Ah. Ze hebben samen een sigaretje gerookt. Ja. Moet eigenlijk niet meer, maar de uitzondering door was door. En dat was echt een heel mooi moment. Mooi en dat zei en van leuk, ja. echt, hè, dat ze toch op het laatst van die leven nog mooie dingen meemaakt, Ja. zei hij, man. Ik denk, ja, daar zien we voor. Nou ja, dan duizenden dingen hier. Daar is het veel. Ja. We gaan langzaam afsluiten. We vroegen eerder een gast heen aan de podcast. Joek zich de mensen achter Jokus. In dit geval vooral de Prinsenkapel natuurlijk. Er is dat liedjesboek meegenomen. Het liedje was zich in de kop is. Want we hebben het gevraagd met een notte denk ik over een nummer. Zullen ze dat liedje ook met de Prinsenkapel willen spelen? Dat is vroeg één. Ja, ik denk het wel. Ja? Ja. Oké, nou Maar zo heb ik dat, daar heb ik nog niet zo over nagedacht. Het zal zo maar kennen, ja. Zullen het ook gewoon? Zullen het passen? Ja, zeker. Want het liedje is... Tiederie. Tiederie. Oh, dat is goed. Dan gaan we weer terug in een titel. Ja. Vertel. Ja. Nou ja, zal het passen? Ik denk de jeugd misschien denkt van, wat is dit nou voor een liedje? Maar ik dacht zo, dan eens naar die teksten kijken en wie knap dat die geschreven is. Wat is het jaar? Nee. Tiederie. Misschien wel van voor mijn tijd. Gezongen door, ik ken het van Schraappeetjes. Ja. Waarom is er wat met dat liedje? Wat is toch? Nou, vooral de coupletten moesten ze nog kijken. Hè? Dan Harry had een probleem met zijn... die had altijd een piep aan. En dan zinken... Het kan zo simpel zien dus. Hij wil zo graag kassen. Ja, maar hij had toch een probleem. Want hij is bang dat als dat de piep dan ook nog goed gaat. Hè? Ja. Hij weet niet wat het op hoe draait. Ik ben zo bang dat de piep dan ook nog goed gaat. Ik denk, ja. Of kersen met de piep die zit er tussen. Ja, dat is Nou, zo geweldig. Echt. En dat soort teksten, ja, dat denk ik, dat is... Mijn familie trouwens komt gans uit Brabant. Ja. En die zien kapot van die teksten, van die liedjes. Die zeggen, wie kan immers goed schrijven? Dat is echt ongelooflijk. En dat vind ik dan nog een opmerking. Want ik doe nog steeds mee met allerlei zangevenementen. En we kregen dus ook wel eens beoordelingen van het vastelovensgehalte van vastelovensliedjes. Hè? En dan kreeg ze toch staat erbij, thema is niet echt vastelovend. Maar dan dacht ik goed om in heel van die oude liedjes iets van vastelovend te vinden. Ja, daar krijg je het over dagelijkse dingen. Maar er zit wel een kwinkslag in. En de relativering van het dagelijks leven. En ik vind het jammer dat soms liedjes blijven liggen, omdat er dan zogenaamd niet genoeg over het vastelovens hutje of het vastelovens vuurken. Ik denk dat het... Wat die liedjes, die oude liedjes, juist sterk maakt, is het leven beschrijven. En dat is wat ik in die oude liedjes zo mooi vind. En dan kent ze zelfs een liedje zingen over de kanarie. Die vliegen ook nog altijd rond. Hè, dus. Jacqueline Dirks, jarenlang lid van Jokus Prinsenkapel en vanuit gewoon dat het nog jaren doorgaat. Dankjewel dat ze hier aan tafel wil zitten. Dankjewel voor het goede gesprek. En ik nodig de mensen toe om te gaan luisteren naar het liedje Tiederie. Ja.